zijn unicorn kruid. Unicorn kruid. Unicorn kruid nodig. Hallo allemaal, super leuk dat jullie weer kijken naar een nieuwe video op dit kanaal van Action. Ik heb weer een heerlijke shoplog voor jullie. Ik heb heel veel leuke dingetjes gevonden. Ik ben trouwens Larissa, misschien ken je mij ook wel van mijn eigen kanaal Larissa Bruin. En daar doe ik ook heel veel shoplogs. Maar nu dus deze volle tas. En je ziet het al, helemaal een beetje een herfstthema. Maar ik moet zeggen, ik heb ook al heel veel dingetjes gevonden die echt helemaal in het kerstthema en Halloween thema stonden. Heel erg leuk. Ik ga jullie daar straks meer van laten zien ook. Als je ook zo'n zin hebt in deze video, doe dan alvast je duimpje omhoog en dan gaan we lekker beginnen. Laten we beginnen bij een van de dingen die ik eigenlijk al op het oog had nog voordat ik er was. Want deze had ik op Instagram voorbij zien komen. Dit is een soort van slinger. Ze noemen het een hanger, maan voor decoratie. Het zijn allemaal van die halve maantjes die je dus heel leuk ergens kunt ophangen. En daarom heb ik er niet één. Ook niet twee. Ja, drie meegenomen. Dit is natuurlijk heel erg leuk om een soort van boho-vibe te creëren in je huis. En ik denk dus dat ik er meerdere op ga hangen, maar zo niet. Dan is dit natuurlijk ook echt heel erg leuk om weg te geven. Bijvoorbeeld als iemand een babytje heeft gekregen of zo. Maar ja, voor wat voor vibe je ook gaat, dit is sowieso top. €1,99 per stuk. Dan heb ik ook een superleuk velvet kussen gevonden. Dat is deze. Was er nog maar eentje van en daardoor werd ik heel erg hebberig. En ik vind dit een hele mooie kleur, maar het voelt ook lekker zacht aan. Ik moet zeggen, ik heb zelf dus een beetje dezelfde kleur roze bank. Dus ik denk niet dat ik hem daarop ga zetten, maar ik heb er ook een witte stoel bij. En daarop zou dit dan heel leuk zijn, dan matcht het weer even. En deze is €3,95. Dan een handigheidje. Dit is een yoghurtbeker voor on the go, die je dus lekker mee kunt nemen. Hierin kun je dan je yoghurt doen en hierin je muesli, kruisli of fruit. En er zit ook meteen een lepeltje bij. Echt super handig vind ik dit. En deze was €1,32, waren er ook in andere kleuren. Ik ging voor lichtroze. Dan, aangezien het dan toch wel herfst begint te worden, vind ik het gewoon heerlijk om thuis lekker cozy te zijn. En ik vond deze fleece broek. Dit is een grijze met sterretjes erop. Ze waren er ook in het roze met stipjes. En volgens mij nog een donkerblauwe met ook een leuk printje erop. Ik heb een maatje large genomen. Ja, ik denk dat dit gewoon heel erg lekker gaat zitten. Vinden we het echt fashion? Dat weet ik niet, maar niemand gaat me hierin zien. En deze is €4,95. Ik heb heel veel leuke dingetjes gezien, maar uiteindelijk heb ik deze meegenomen. Dit is een mok met een soort van beertje erop. Heel schattig vond ik deze. Hij was er volgens mij ook als een vosje. En deze was €1,69. Dan heb ik ook een bubble sheet mask meegenomen. Dat was eigenlijk nog een beetje op de valreep. En deze doet het volgens mij wel heel erg goed. Oh, hier zit ook charcoal in, dus houtskool. En ik heb altijd wel goede verhalen daarover gehoord, dus hier ben ik heel erg benieuwd naar. Ik ben eigenlijk wel heel erg benieuwd of er misschien een van jullie is die deze al heeft uitgeprobeerd. Zo ja, laat me dan eventjes in de comments weten wat jij ervan vond en of je deze zou aanraden. En deze is €59. Dan heb ik ook hele leuke onderzettertjes gevonden. Dat zijn deze met een leuk printje erop. Een soort van barok printje. Gewoon zwart-wit. Heel erg simpel. En dat zijn er 4 voor maar €0,99. Dus dat vond ik echt een heel goedkoop prijsje hiervoor. Een beetje zo'n Portugese tegeltjes vibe krijg ik erbij. Dan heb ik ook een wireless charging pad meegenomen. Klinkt heel moeilijk, maar is eigenlijk een makkelijke manier om je telefoon op te laden zonder dat je daar een draadje bij nodig hebt. Ik denk dat je deze natuurlijk wel in het stopcontact moet steken. Maar het handige is dat je dan elke telefoon daarop kunt laden. Dus ik denk dat ik deze dan bij mijn ouders laat. Zij hebben namelijk allemaal een andere telefoon dan ik. En dan kan ik toch mijn telefoon bij hun ook gemakkelijk opladen. Nou, dan willen we natuurlijk wel weten of het werkt. Dus ik ga hem ook meteen eventjes testen. Nou, met €8,95 is dit meteen het duurste product van deze shoplog. Dus dan ben ik wel benieuwd of hij werkt natuurlijk. Oh, kijk. Hij ligt ook helemaal op. Wat leuk dit. Volgens mij was hij net groen met blauw. En nu lijkt hij groen van kleur. Dus hij is sowieso nu aan het opladen. Ja, hij is aan het opladen. Oh, ik doe ook helemaal verbaasd. Maar dat is natuurlijk het hele ding van dit ding. Dat is de bedoeling. Ja, hij is nu aan het opladen. Ik zie hem nu dus blauw worden. Dus dan neem ik aan dat dat betekent dat hij aan het opladen is. Ja, ik word sowieso al blij als er lampjes aangaan en zo. Dan denk ik, oh, dit werkt. Kerstmis. Wel heel erg handig. En dit werkt dus helemaal. Ik vind dit echt top. Ik ga die gewoon hier neerleggen. En als ik dan klaar ben met deze video, is mijn telefoon gewoon helemaal opgeladen. Hij is nu op 77%. Dus hij was al redelijk opgeladen. Laten we kijken hoe ver die straks is. Ik vind het tot zoverre een wel een belofte. Dan vind ik eigenlijk altijd wel weer leuke kaarsen bij de Action. Ook dit keer ging ik weer helemaal los op de kaarsen. Ik heb denk ik elke kaars daar wel geroken. En ik ben uiteindelijk naar huis gegaan met de Fresh Linen.
Die ruikt dus naar vers linnen. Vind ik altijd echt een hele fijne geur. Ruikt een beetje naar wasgoed. Deze is €2,49. Dan heb ik nog zo'n grote kaars gehaald. Dit is de Détente Parfum d'Ambiance. Ik werk aan mijn uitspraak. En deze ruikt ook heel erg lekker. Een beetje, ja, ik geef het een soort van vanillegeurachtig. En deze is €3,99. Vind ik een prima prijs voor zo'n grote kaars. Maar ik heb nog een grotere kaars. Deze vind ik vooral ook heel erg leuk om weg te geven, omdat er zo'n leuk strikje op zit. Het heeft een beetje een leather look, dus ziet er ook heel erg mooi uit. Ze noemen het Deluxe. En deze is €5,79. Nou, dan weet ik niet of jullie er klaar voor zijn. Maar ik heb er alweer helemaal zin in. Namelijk kerst. Ik heb dus kerstballen gevonden. En ik heb ze meegenomen vooral omdat ik ze gewoon echt heel erg mooi vind. Ik heb meteen ook gewoon een hele collectie meegenomen. Dat heb ik een beetje zelf samengesteld. Je kunt er natuurlijk eentje kopen. Per stuk zijn ze maar 99 cent. Een hele goede prijs vind ik voor zo'n mooie kerstbal die echt heerlijk versierd is. Ik heb eigenlijk nog geen idee wanneer ik ga beginnen mijn kerstboom neer te zetten. Ik denk eigenlijk dat dat nog wel duurt. Misschien begin december dan toch? Maar ik heb dus meteen een samenstelling gemaakt van 12. Zijn het 12? 12. Ik vind ze allemaal echt stuk voor stuk echt heel erg leuk eruit zien. Met strikjes erop. Heel veel van die gouden versierseltjes erop. Pareltjes zelfs. Ik vind ook deze heel erg leuk. Dat zijn een soort van hartjes met borduursel erop. Dus voor €12 kan ik al bijna mijn hele boom volhangen. Ik ben eigenlijk wel heel erg benieuwd. Wanneer beginnen jullie een beetje met jullie kerstinkopen? Zijn jullie daar al een beetje mee begonnen? Of wachten jullie toch liever wat langer? Laat het eventjes weten in de comments. Ik ga dan ook meteen maar door naar Sinterklaas. Ik weet niet of jullie daar al aan zijn begonnen. Voor mij kan dit niet snel genoeg beginnen. En nu vond ik dus deze. Die zijn limited edition. Dus die zijn nog net wat specialer. Het zijn unicorn kruidnoten. Waar dus ook een lekker suikerlaagje omheen zit. En die ga ik meteen ook even uitproberen. Oh, wauw. Ze lijken echt best wel groot eigenlijk. Oké. Okay. Oh, ik vind dit nog veel lekkerder dan ik had verwacht. Een soort van combinatie tussen M&M's en pepernoten. Oh, sorry, maar dan neem ik er gewoon nog een. Sorry, ik denk dat we heel even een kleine pauze nemen in deze video. Jongens, dit is een... dit is absoluut een aanrader. Absoluut een aanrader. En deze zijn €1,49. Dan heb ik ook een faux fur matje meegenomen. Hier was ik ook echt nog naar op zoek. Ik had er namelijk al eentje, of eigenlijk wel meerdere. Maar deze, ja, als die eenmaal vies worden. Ik had er dus eentje liggen bij mijn make-up tafeltje. En die was een beetje vies geworden. Had ik geprobeerd om hem in de wasmachine te doen. Aanrader, doe dat niet. Want daar is hij niet mooier van geworden. Daardoor kreeg je ineens krulletjes en zo. In ieder geval, ik heb dus een nieuwe nodig ook echt. En deze was maar €5,99. Deze was maar €5,95. Dus ja, voor dat prijsje vind ik het echt heel erg leuk om dan gewoon een nieuwe te kopen. Waar ik dan iets zuiniger mee ga doen. Dan gaan we door naar de laatste items die ik heb gekocht. En dat zijn deze notitieblokjes. Ik denk dat notitieblokjes ook wel dingetjes zijn die ik eigenlijk altijd wel haal bij de Action. En waar ik ook altijd wel weer heel erg happy van word. Ik had zo deze gevonden. Daarop staat Serious Business. Dus daar kan ik echt Serious Business mee gaan doen. En hierop staat gewoon een hartje. Leuke kleurtjes, maar ook gewoon heel erg handig. En wat ik leuk vind is dat ze hier nog soort van afgezet zijn met... ja, zilver holographic kleurtje van de pagina's. Dus ja, deze vind ik echt super handig. En die zijn allebei €2,49. Nou, dan waren dat alle items die ik heb gekocht. Maar we gaan nu natuurlijk eventjes terug naar deze. Want hij is nog steeds aan het opladen. En ik ben heel erg benieuwd hoe ver die nu is. Ik kan zien dat we inmiddels 10 minuten verder zijn. En in 10 minuten, nou, lijkt hij nog niet heel erg ver opgeladen. Want ik zit nu... op 78%. Nou, ik weet niet of het eraan ligt dat hij nu was aangesloten op een laptop. Misschien dat als je hem rechtstreeks in het stopcontact hebt, dat het dan wat sneller gaat. Mocht je dit nou zelf hebben uitgeprobeerd, laat me dan vooral eventjes weten wat jouw bevindingen waren. En mocht je een van de andere producten zelf ook hebben, laat het dan ook eventjes weten. Vergeet verder natuurlijk niet om eventjes je duimpje omhoog te doen. Neem ook vooral een kijkje op mijn eigen kanaal, Larissa Bruin. En natuurlijk eventjes abonneren op dit kanaal als je dat nog niet had gedaan. Heel erg bedankt voor het kijken en hopelijk weer tot snel. Doeg!